Voor 92% van alle mensen die op 1 januari een goed voornemen hadden, is het mislukt. 92% uit onderzoek blijkt dat. Hoe zorgen we ervoor dat jouw goede voornemens, jouw ambities, waar worden? In deze video geef ik jou 5 tips om te zorgen dat jouw voornemens werkelijkheid worden. Tip nummer 1. Stop met niet. Stop met al je niet-dingen die je niet wilt. Stop met ik wil niet meer roken. Stop met ik wil niet zo hard werken. De meeste voornemens die we maken zijn wat we niet willen. Maar ga dat eens ombouwen naar wat je wel wilt. Want elke keer dat je niet zegt, dat niet, het woordje niet en het woordje nee, dat wordt in je brein niet geregistreerd. Dus dat maakt het ingewikkeld om het vast te houden en vol te houden in je onderbewuste. Dus wil je gezond gaan leven? Wil je meer tijd hebben voor je kinderen? Wat wil je? Waar zit jouw verlangen? Een goed voornemen is gekoppeld aan verlangen. Wat je wel wilt in plaats van wat het niet is. En dan tip nummer 2. Maak het concreet. Laat het niet in het algemeen stoppen met roken, afvallen, meer tijd voor mijn kinderen. Nee, hoeveel tijd wil je dan maken voor je kinderen? Op welke dag? Bijvoorbeeld, ik wil ze op maandag, woensdag en vrijdag uit school halen. Dan is het concreet. Ik wil afvallen. Ik maak de afspraak met mezelf dat ik gezond ga ontbijten. Maar dat is nog niet genoeg. Hoe ga je dan ontbijten? Ik wil elke ochtend fruit met yoghurt eten. Dat wordt mijn voornemen. Concreet. Tip nummer 3. Visualiseer. Aan het eind van de dag is een heel goed moment om dan 5 minuten te nemen om te bedenken, je voor te stellen. Hoe ziet het eruit als ik mijn doel bereikt heb? Wat gaat er gebeuren? Hoe ziet mijn leven eruit? Wat kan ik dan? Wat ga ik doen? Maak het concreet, ook dan weer zo concreet mogelijk. Hoe ziet dat eruit? En maak er een prachtige beeld van. Het is mooi om dat te tekenen, als je het fijn vindt om te tekenen. Het is mooi om een collage te maken van hoe ziet mijn leven eruit? Of, wat ook heel goed werkt, is om een object te gebruiken. Die 5 minuten vlak voordat je gaat slapen, ga je fantaseren wat het is. En je kiest een object uit wat erbij is. Dus bijvoorbeeld, ik wil meer zelfvertrouwen. Ik wil meer zelfvertrouwen. Ik wil schitteren als een filmster. En ik heb nu even dit beeldje gepakt, zodat ik een Oscar, bij wijze van spreken, zoals ik een Oscar kan winnen voor mijn zelfvertrouwen. En wat er dan ook mooi is, weet je wat? Op het moment dat ik voor een groep van 500 man durf te spreken, en ik moet dat misschien wel over een tijdje voor mijn werk doen. Als me dat lukt, dan beloon ik mezelf. En elke week leg ik wat geld opzij. En als het me lukt, dan trakteer ik mezelf op mijn reis naar Hollywood. Dus visualiseer het en verbind een geweldige prijs aan jouw einddoel, eindbestemming. Als me dat lukt, dan ga ik me belonen hiervoor. Een geweldige, mooie stimulans. En tip 4, een hele eenvoudige, maar een hele sterke. Doe het samen. Doe het samen. Alles wat je samen doet is dubbel zo leuk. Hou je makkelijker vol. Je kan elkaar oppeppen. Dus creëer een groepje met gelijkgestemden. Die precies willen wat jij ook wilt. Op hun manier, op hun wijze. Maar samen kom je verder. Tip 4. Doe het samen. En om te zorgen dat jij jouw doel gaat bereiken. Hier de laatste, de 5e tip. En dat is, voor wie doe je het? Doe je het voor jezelf? Of, en nu komt het psychologische supereffect, doe je het voor een ander. Op het moment dat we dingen voor een ander doen, zijn we veel meer gemotiveerd. Heel raar natuurlijk, maar zo werkt het. Stoppen met roken voor jezelf blijkt moeilijker te zijn dan stoppen met roken voor je kinderen. Opeens kunnen we het dan wel. Samen oud te worden met je partner, zodat hij of zij nog een partner heeft, helpt om gezonder te gaan leven. Dan alleen maar iemand die alleen woont en voor zichzelf gezond gaat leven. Om te zorgen dat jij echt in beweging gaat komen, heb ik hier nog een keer de tips op een rij in de vorm van een vraag. En ik wil jou uitdagen om antwoord te geven op deze vraag terwijl ze in beeld komen. Dan gaan we. De eerste vraag is, ik wil echt
puntje, puntje, puntje. Dus niet negatief, maar positief. Vraag 2. Ik ga puntje, puntje, puntje heel concreet maken. En daarna met puntje, puntje, puntje een persoon. Om, en dat is de visualisatie, te bereiken. En wat is mijn beloning? Dat schrijf je op wat je beloning is. En als laatste, ik doe het voor puntje, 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 puntje. En zo maken we van ons verlangen onze bestemming. En gaan we zorgen dat we daar terechtkomen. Ik wens jou een hele mooie dag. Volgende week, donderdag, een nieuwe video met nieuwe inspiratie. Ik zie je dan heel graag. Vond je dit een interessante video? Geef dan die duim omhoog. En vergeet niet te abonneren op elke week gratis nieuwe inspiratie voor jouw leven. Dankjewel voor het kijken. Tot dan.